Heupdysplasie is een aandoening die zowel voorkomt bij jongeren als bij oudere honden en katten. Afhankelijk van de leeftijd van uw huisdier en de ernst van de heupdysplasie zijn er verschillende behandelmogelijkheden bij het Medisch Centrum voor Dieren. Jonge honden met heupdysplasie gaan vaak wat meer zitten of liggen dan hun leeftijdsgenootjes. Kreupelheid of manken zie je vaak niet omdat meestal beide heupen zijn aangetast. Een oudere hond komt moeizaam overeind, kan niet meer goed in de auto springen en heeft meer moeite met bewegen. Vaak gaat de hond beter lopen als hij een tijdje in beweging is. Bij jonge honden is vooral het overstrekken en het naar buiten bewegen van de heupen pijnlijk. De heupen van de oudere honden met heupdysplasie kunnen in elke richting vaak minder goed bewogen worden. Bij jonge honden met heupdysplasie kan de heup gemakkelijk uit de kom schieten. En tijdens het onderzoek bij uw huisdier is dat goed te voelen. Bij oudere honden met heupdysplasie blijft bij het onderzoek de heup veelal in de kom. Om met sommige hondenrassen te mogen fokken, worden röntgenfoto's van de heupen gemaakt vanaf de leeftijd van 12 maanden. Voor verschillende rassen zijn er verschillende leeftijden waarop deze keuring plaatsvindt. Raadpleeg hiervoor uw rasvereniging. Voor het maken van goede heupfoto's moet de hond in een bepaalde positie liggen. Meestal lukt het om foto's te maken bij de wakkere hond. Alleen als de hond zich hevig verzet, krijgt hij of zij een roesje. Voor deze officiële keuring van de heupen heeft u geen verwijzing nodig van uw dierenarts. Voor de raad van beheer moeten verschillende gegevens worden ingevuld. Wij sturen alles voor u in en daarna krijgt u van de raad van beheer bericht over de uitslag. Gelukkig zijn er verschillende behandelmogelijkheden van heupdysplasie.